beste kijkers van Yukolu. Vandaag gaan we de Starburst armband maken. Wat je nodig hebt is witte elastiekjes, blauwe elastiekjes, paarse elastiekjes, groene elastiekjes, oranje elastiekjes, rode en gele elastiekjes. En je hebt één S-clip nodig of een C-clip. Je hebt ook de Rainbow Loom nodig, maar die staat gewoon hoe je hem uit de verpakking haalt, zeg maar. Dus één draai die steekt uit ten opzichte van de andere. En we gaan 6 bloemetjes erin maken. En ik heb de kleuren van de regenboog. Maar je kan ook een andere kleur gebruiken. Bijvoorbeeld roze, wit of zo. Maar dat maakt dus niet heel veel uit. Ik ga nou beginnen. Wat je doet, je pakt één enkel elastiekje elke keer. Je begint vanaf het middenpunt en die doe je naar die. En je gaat van het midden naar de andere kant. En nou ga je vanaf deze pin, waar je bent geëindigd, helemaal door naar hier. En dan maak je hier weer zo'n hoekje. Zo, nu zijn we aan het einde gekomen. En dan ga je de hoek om. Dus je gaat vanaf deze naar het midden. Dit doe je ook aan de andere kant. En hier ga je ook weer de hoek om. En dan doe je alles goed aan naar beneden. Alles is goed aangeduwd naar beneden. Nou gaan we beginnen met het bloemetje. Ik pak de rode elastiekjes erbij. En je begint vanaf het midden. Dus je gaat er hier eentje naar onder. En dan ga je een bloemetje maken. En die duw je in het midden goed naar beneden. Want daar komen heel alle elastiekjes bij elkaar te zitten. Zo. Nou doe je dat ook met geel. Wacht, eerst komt oranje, toch? Hier. Volgens mij komt eerst oranje in de regenboog. Dus dan doen we ook eerst oranje. En die duw je weer goed aan in het midden. Nou pakken we geel. Ook die duw je weer goed aan in het midden. Zo, nou pak ik groen. En daar gaan we ook weer een bloemetje van maken. Die doe je in het midden ook weer goed naar beneden.
Zo. Nou pak ik blauw. En daarna paars. En dan kunnen we alweer bijna gaan haken. Als jij deze kleur niet zo mooi vindt, dan kan je ook andere kleuren gebruiken. Maar dat is bij alle armbanden en dieren. Zo, nou is de laatste kleur, paars, voor mij. En ik begin altijd bij die pin en ik draai zo een rondje. Want dan is het dadelijk makkelijker met haken. Zo, nou zijn we er. Die duw je weer goed naar beneden. Ik leg even mijn elastiekjes aan de kant. Ik pak weer een paar witte elastiekjes. Dan gaan we de capband hier plaatsen. Dat doe je één keer dubbel. Dus je hebt twee ringetjes. En dan gaan we in elk hartje van de bloem, zeg maar. Elk middenste deel van de bloem. Gaan we ook een capband plaatsen van twee ringetjes. Je kan het ook zo doen. En dat je elastiek hierin gaat en een keer dubbel. Dan heb je twee ringetjes en dat is dus ook een catband van twee ringetjes. En die plaats je dan in het hart van de bloem. Oftewel midden in de bloem. Dus ik doe hem weer dubbel. Ik heb twee ringetjes. Die strek ik uit. En die doe ik weer in het midden van de bloem. En zo doe ik het bij alle middenste delen. Van de bloem. Ja. Zo. Nou gaan we beginnen met haken. We beginnen nou bij de paarse. Dus we beginnen achteraan. Die gaat door de catband, je pakt het paarse elastiekje. Dan doen we eerst alle kleuren. En die doe je naar het midden van de bloem. Dan ga je hier... Nou, ga je hier achter de catband en je pakt het eerste elastiekje die je tegenkomt. Dat is deze. En die haak je erdoor en dan zet je hem weer op zijn pionnetje. Zo. Dat doe je hier ook. Pakt altijd het bovenste elastiekje. En als je het moeilijk vindt, dan ga je er gewoon een beetje naartoe. En dan kan je vanzelf op pakken. De laatste zijn altijd het makkelijkste. Nou zijn we hier geëindigd. Dus nou pak je dit blauwe elastiekje. En die ga je in het hart van de bloem. Dan ga je hier weer in. En je zet die erop. En zo ga je verder. Je pakt steeds de bovenste van de catband af. Van het hart van de bloem. Nou zijn we weer hier geëindigd. Bij die. Dus je pakt hier weer het groene elastiekje. En gaat hier naar het hart van de bloem. En dan ga je in de catband en je pakt het eerste elastiekje. Kijk, zie je? Nou heb ik hier geen mooie druppelvorm. Dus ik ga hierin met mijn haaknaald. Ik draai een keer rond en dan heb ik wel een druppelvorm. En zo doe je dat heel de tijd. Zo, nou zijn we hier geëindigd. Dit is het laagste stukje wat we hebben gehaakt. Dus we pakken nou weer de gele en we doen die naar de
8 van de bloem. Je gaat in de catband, je pakt het bovenste elastiekje en je gaat zo door. En dit is weer ons laagste punt, dus je pakt het oranje en je doet naar het hart van de bloem. Je gaat in de catband, je pakt het eerste elastiekje en dan doe je om zijn eigen pion weer terug. Dus je gaat in de catband, pakt het bovenste elastiekje en doet die weer naar zijn eigen pion. Je gaat in de catband, pakt het elastiekje. En je gaat naar de pion. En de laatste is het makkelijkst. Dan zijn we hier geëindigd. En je pakt nou het rode elastiekje. En die gaat naar de hart van de bloem. En nou, dit is het laatste bloemetje. Dus dat is ook het makkelijkste. Dus je gaat in de catband, pakt het bovenste elastiekje. En je zet hem op zijn pin. Ik heb in de catband, pak het bovenste elastiekje en die haakje. De laatste. Zo. Nu hebben we alle bloemetjes gehaakt. En dan gaan we beginnen met de witte delen. Dus je gaat helemaal naar achter, van de rode pijl af, helemaal naar achter. Totdat we hier zijn, bij het paarse bloemetje, de laatste. Dan pak je hier het bovenste witte elastiekje. En die doe je hier om die pion. En dan pak je steeds het onderste witte elastiekje. Zo. En die haak je naar voren. En dit doe je zo heel de tijd, totdat je hier weer uitkomt. Zo, nu zijn we bij het einde aangekomen. Zoals je ziet. En dan gaan we helemaal terug naar boven. En dan doen we de andere kant. Precies hetzelfde als net. Je gaat erin en je pakt de onderste. Je gaat erin en je pakt de onderste. En zo ga je ook de hele tijd verder. Zo, we zijn er alweer bijna. De laatste, zo. Nu zie je dat je overal een druppelvorm hebt. Dus we hebben alles gehaakt. Nou pak je een wit elastiekje. Die doe je hier. Je gaat met je haaknaald hierdoor. Dus dat alle elastiekjes op je haaknaald staan. Dan pak je dat witte elastiekje. Die rek je uit, zodat die er goed op blijft. Pak je haaknaald erdoor. Doe ze alle twee op je haaknaald. Pak je een S of C-clip en zet ze erop. En dan kan je alles eraf halen. En daar begin ik nou ook weer achter naar voren toe. Nou komt hij er zo vanaf, maar zo is hij natuurlijk veel te kort. Dus we gaan hem nou verlengen en ik doe het met mijn haaknaald. Ik ga hier zo in. In de catband, als je, het zijn twee losse ringetjes. Dan ga je in. Je pakt nog een paar elastiekjes erbij. Ik pak witte in dit geval. Ik doe hem op mijn haaknaald. Strek hem uit. Haal mijn haaknaald erdoor. En zet die weer op mijn haaknaald. En dit doe je zo heel de tijd. Dus je elastiekje die gaat op je haaknaald. Je strekt hem.
Je doet hem erdoor en je zet hem er weer op. Dus je pakt hem, je strekt hem uit, doet hem erdoor en je zet hem er weer op. En zo doe je dit een aantal keer. Bij mij doe ik het 6 of 7 keer. 1, 2, 3, 4. Dus nog 2 of 3 keer, denk ik. 1, 2. De laatste. Zo. Nou doe je alles op je S-clip of C-clip. En dan doe je het van je haaknaald af. En dan is je Starburst armband klaar. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer bij Yuko Bloom.